Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Natorie Taki, we hebben vandaag een spreekkoning in de studio. Hij noemt zichzelf de public speaking architect. Hij begint al te lachen, want hij weet. Hij is vaker bij me geweest. Ik moest hem ook een keer hier bij Cultura TV halen. Winston Scholsberg, hij zit hier, lieve mensen. En als je goed kijkt, dan zie je misschien de Anansi Toriman. Of je hebt een keer een training van hem gehad. Maar wat misschien nog wel spannender is... Voor zover ik weet heeft Suriname tot nu toe nog maar 1 keer een echte TEDx-formule gehad. En hij was daar op het podium. Vincent, Vaigo. Heel goed. Dank je voor de uitnodiging. Zeker, je weet toch hoe we het doen? Ja. Nou, je vroeg me net in de voorbereiding, zal Suriname je kennen? Ja. En het is niet uit bescheidenheid dat ik zei van ja, volgens mij niet. Mm-hmm. Het is meer dat ik geen grip heb op wat men weet over wat ik doe. Mm-hmm. Maar de mensen, ik zou zeggen 40 plus, die zou het nummer Boom Boom kunnen kennen. Boom Boom. Van Super Randy All-Stars. Dat heeft 13 weken op 1 gestaan. We praten over 20, 25 plus jaar geleden. Uh-huh. Dus toen was de band bekend, maar ik persoonlijk niet. En jouw rol was Ik was de drummer, ik was de oprichter van de band. Moet de baas even vragen. Baas, kent u het nummer? Kijk, is je toch. Dus zo ga je terug in de geschiedenis om te bepalen van oké, wat zullen ze misschien van je weten. Maar ja, goed, het is altijd goed om natuurlijk weer langs te komen en de boel een beetje op te schudden. Ja. Nou ja, daarom zei ik de koning, hè, want opschudden, dat hoeft men jou niet te leren. Ja, toch? Geef je nog de annonciatorische voorstellingen? Ja. Nou, ik moet je zeggen dat ik ben nu bezig met een nieuwe serie hier in Den Haag. Ik ben verbonden aan de culturele organisaties. Mm-hmm. Nederland is strak georganiseerd, zoals jij weet. Mm-hmm. En al 30 jaar doe ik... Ik begon met 350 voorstellingen per jaar, alleen maar annonciatorisch. Door heel Nederland en België. En op een gegeven moment hebben ze de boel bijna verkaveld. Ze zeiden, nou als jij in Groningen woont, dan moet je Groningse verhalenvertellers, kunstenaars vinden. Dus toen is mijn nationale carrière een beetje geslonken. Dus nu doe ik Den Haag, we zien Voorburg, een beetje, af en toe Rotterdam. Goede relaties met Rotterdam. En dan ga je van 350 voorstellingen ga je naar 50, misschien 100 per jaar. Dan moet je aan gaan passen. Flexibiliteit. Pokémon loopt flexibiliteit op. Ja, dus ik moest als Toriman moest ik diezelfde flexibiliteit toepassen. Ben ik trainingen gaan geven. Omdat ik zoveel ervaring heb opgedaan in het zelf op het podium staan als drummer, als Toriman. Dus vroegen mensen, maar hoe doe je dat dan? Hoe hou je je publiek vast? En hoe zorg je ervoor dat die kinderen blijven luisteren? Of als ik een business deal heb, hoe ga ik zorgen dat ze geïnteresseerd blijven in het product wat ik verdien? Dus impactvol spreken. Ja. Dus ik ben een training gaan ontwikkelen. Dus ging ik van Toriman naar trainingman. Ja. Snap je? Dus, als je het hier niet vandaan kan halen, moet je het hier vandaan. Dat is ondernemen. Dus inmiddels heb ik laten we zeggen, 50-50. Ik vertel nog steeds verhalen. Ik blijf leren. En ik ik organiseer masterclasses. Vooral in Rotterdam in third place hier. En ik neem aan dat een van de 2 boeken, of misschien wel beide, daar ook over gaan? Ja, kijk, dit is het eerste boek. Heb ik geschreven. Hou maar even hoor, dan kunnen ze nog even kijken. Het was meer een handboek. Tijdens de trainingen wilde ik dat de mensen konden meelezen. Oké, we gaan nu over techniek A spreken. Van de Westmethode. Ja. Check het nog even, doe dat. En uiteindelijk was het zo succesvol dat mensen zeiden, ik wil het gewoon ook thuis hebben. Toen heb ik er maar een boek van gemaakt. Ja, je moet je praktisch zijn. Verkoop je het nog? Het is nog te koop. Maar het mooie is van dit boek, is niet een... Ja, je hebt toch van die theoretische boeken met heel veel uitleg. Ja. Dit is gewoon heel praktisch. Een verhaal gekoppeld aan een techniek. Hoe ben ik bijvoorbeeld bij de West Stands gekomen?
West End is als je ergens komt dat je geaard bent. Gegrond bent. Dat je... Aladdin Bigis Mafide naar jou. Snap je dat? Ja, je bent er. Ja. Nou, daar is een verhaal aan vast. En dat verhaal heb ik dan opgeschreven. Het gaat over de Wailers van Bob Marley. Dat ik daar mocht invallen. En hoe komt het dat ik die job heb gekregen? Want als je van drummer, Super Andy All-Stars, hier Big John Russell, naar de Wailers gaat, dat is een internationale grote stap. Zat hier begon het, maar ook hier. Dus ik heb die klus gekregen omdat ik een goede reputatie had als drummer. Omdat je werk geleverd had, men onthoudt het. Men onthoudt het, je bent betrouwbaar, je bent op tijd, je levert een dienst dat buitengewoon exceptioneel is. Ja, dan hoef je, dat is mofocorantie, mond op mond. Je hoeft zelf geen verkoop te doen. En toen ik dat telefoontje kreeg van, hey man, I hear you a good drummer man. Wow. Ik zeg, yes, 4 uur 's nachts toch. Ik zeg, yes, I'm Winston. Can you be in Alkmaar tomorrow morning 12 o'clock? Oké. En ik zat in België. 6 uur rijden. Snap je? Okay. En wat doe je dan? Je kijkt je vriendin aan. Ik had toen een vriendin. Hey, wat doen we? Ik was op vakantie. Ze zegt, zo'n kans krijg je nooit meer. Once in a lifetime, right? De Wailers, toch? De Wailers. We springen in de auto, we rijden naar Alkmaar toe. Maar ondertussen blijkt dat die gasten door hadden dat ik niet in Nederland was. Dus die dacht, hij komt niet op tijd. En ze kenden me niet natuurlijk. Ik was wel warm aanbevolen als een warm Surinaams broodje. Maar ze kenden me niet. Dus hadden ze voor de zekerheid toch die Duitse drummer gebeld waar ze op konden bouwen, waar ze altijd mee speelden. Dus ik stond daar. Pascal. Ik sta daar, 6 uur gereden, voor de hotelkamer van die bassist. Hij doet de deur open, hij zegt, yes. Ik zeg, I'm here, Winston, it's 12 o'clock. En het was precies 12 uur. Hij zegt, you showed a lot of heart, man. Come in. Want ze hadden al die drummer geregeld. Ik was al weggebonjourd. Voor mij, ik was al verleden tijd. Kom maar een andere keer. En ik bleef heel kalm en rustig gekeken me aan. Ik zeg, ik ben hier, het is 12 uur, we hebben een afspraak. Hij zegt, kom binnen. Hij belt naar beneden, belt naar de manager toe, zegt, cancel the German drummer, this guy is playing. Wow. Dat is... Wanneer heb je dit gehoord dan, dat die Duitser er was? Of dat hij zou komen? Toen ik onderweg was. Ik was nog 10 minuten van Alkmaar. Toen belde ik om te checken van is alles oké? En die guy zei, oh sorry, we made a mistake. Wow, oké. Nou, je snapt, hè, dus verhalen vertellen is meer dan alleen maar entertainen. Ja, je brengt ons in het verhaal nu. Ja, je ziet toch? Dus ik heb via dit ding breng ik je in een heel andere story. En je denkt, wacht even. Dus die man is niet zomaar met de Wailers gaan spelen. Hij moest er ook wat voor doen. Hij moest ook doorzetten. Nou goed. Dat train ik dus in tijdens mijn masterclasses en mijn 1-op-1's met mensen. Help ik mensen om van beperkende overtuigingen naar mogelijkheden te gaan. En zo kan het komen dat als je die knop kan omzetten, dat je kan denken in mogelijkheden in plaats van beperkingen, dan kom je in een situatie dat alles mogelijk is. En dan ga je het zo delen, ja. Want nu wil iedereen weten, hoe is die show gegaan? Snap je dat? Maar dat maakt ze noemen cliffhangers. Ja. Veel mensen beginnen een story, maar het publiek is nog niet klaar om te luisteren. Ja. Je moet honger creëren. Dat heb ik geleerd. Als mensen niet hongerig zijn om naar je verhaal te luisteren, hoef je dat verhaal eigenlijk. Is dat die zin van when you speak on purpose? Sang! People will listen. Tuurlijk! I listen on purpose. Ja, maar dat is absoluut. If ik kon nanga isabi ikons dong da zou doen. No. Atori denkbaar. Ik heb een batterij aan verhalen die ik je kan vertellen. Hebben we een script van tevoren? Nee. Maar is het al entertaining? Ja. Je ziet dat dus. Asatori go. Ja. Ik vind het leuk om iedere keer als ik spreek, we spreken elkaar misschien niet heel vaak, maar als we elkaar weer spreken, is het bijna oude jongens krentenbrood. Het is gewoon weer, dingen komen tot leven. Maar iedere keer weet je weer een verhaal te brengen met zoveel juice, dat ik het gewoon opnieuw leuk vind om
te horen, oh ja, hoe is dat gegaan? Weet je wel? Dus dat vind ik bijzonder aan jou, dat het iedere keer weer terugkomt. En als ik dan ga kijken naar hoe je dat dan opbouwt. Ik zit naast je. Kijk, zij kijken naar jou. Maar ik zit naast je en ik voel de authenticiteit. Ik voel van, dit komt uit je hart. Dit is niet, hey, ik moet het mooi brengen, dus laat me het mooi brengen. En ik wil jullie dus ook oprecht zeggen van, wat hier zit, komt letterlijk, we hebben het niet voorbereid. Hij vertelt het nu. En ja, hij kent mij, dus hij vertelt het aan mij als vriend. Hij vertelt me van, hey, weet je nog dat en dat is gebeurd? Maar wat hij zegt, dat komt echt vanuit het hart. Het is mooi, ik wilde dat toch nog wel even erbij zeggen. En als je dan gaat kijken zeg maar, naar de dingen, ik heb net ook gerefereerd naar de TEDx in Paramaribo. Ja. Klopt het wat ik zei? Is het de eerste en de enige tot nu toe? Uit mijn herinnering wel. In ieder geval de eerste. Ja. En ik was in de gelegenheid om de mensen te trainen. En laten zeggen, hey, wil je ook een spot hebben? Dus ik heb ook gesproken. En eerlijk gezegd, ik was niet helemaal laaiend enthousiast over mijn invulling hoor. Maar dat ben ik meestal niet. Ik ben best wel kritisch op wat ik doe. Ook standaard toch? Alles wat ik terugga... Weet je dat ik de eerste 2 jaar van mijn carrière als Anand Storyman, dat ik niet naar mezelf kon luisteren. Dat wist ik niet, maar ik kan het me wel voorstellen. Nee, dat was verschrikkelijk, joh. Dat is behoorlijk confronterend ook. Het is zo confronterend. Ik vond mijn stem te hoog, ik vond het veel te gejaagd en ik snapte niet dat die mensen me geld betalen om het te doen. Het was echt, ik moest echt opnieuw gaan kijken naar, oké, wat vind ik niet oké? Wat wil ik veranderen? Zodat ik in ieder geval tevreden ben. Kijk, dat de mensen blij zijn, dat is leuk. Hè? Je wordt betaald, het is leuk om te doen. Maar ik heb een bepaalde standaard van leven en dingen doen. En dat wil ik niet voor onder doen. Weet je? Als mensen tevreden zijn, prima. Maar ik wil ook tevreden zijn. Ik wil ook met een gerust hart zeggen, Kijk, je bent niet streng. Je weet van waar je staat en wat je kan leveren. En dat 10.000 voorstellingen zo niet 15 meer. inmiddels. Dan is het ik ben gestopt met tellen. Op een gegeven moment dacht ik, oké, na 15.000 voorstellingen... Hoef je niet meer te tellen. Laten we, ik noem maar, meer dan 15.000 voorstellingen. Precies. Ja. Maar dan is het niet gek om te zeggen van, nou weet je... Oké, misschien weet je niet meer hoe editie 182 ging, maar je weet wel te zeggen van, nou, het gevoelsmatig... Ja. Tik. Nou, ik wil dit... Ik weet niet wat voor type programma dit is, hè, want dit is de eerste keer dat ik hier ben. Maar ik zie cultuur, dus dan gaat het over cultuur. Kijk, Afrikaanse cultuur is een Tori-cultuur. Onze geschiedenis bestaat bij de gratie dat het doorverteld is. Geschreven hebben we toch, dat begint, laten we zeggen, is laat begonnen, kunnen we het zo stellen? Zeker. Dus die traditie van Toriman is me gegeven. Ancestral. Je snap je toch? En dat is zo belangrijk om dat niet te vergeten. Maar we zijn het wel een beetje vergeten. Het sluipt erin, hè? Zeg maar. Als je kijkt naar de settings, tv is belangrijk, maar die ectitori, dat is dong, dat was een kolampuleti, dat toreji, waar? Dat is een van mijn missies, om dat stukje cultuur toch terug te brengen. Weer terug te brengen. Heb je daar ook al concrete ideeën bij? Van Nou ja, ik heb 7 uur Anansi-tories in mijn hoofd zitten. Ik kan zo 7 uur materiaal aan jou leveren. Zo performance-wise. Maar hoe zou het zijn om dat vorm te gieten als in dat de ouders mij door archidentori baga. Of dat kinderen het leren of waarderen. In plaats van a televisie, a telefoon, dat ze meer naar buiten toe. Dat geeft een sociaal breder spectrum voor je ontwikkeling. Omdat je gefocust moet zijn, niet op jezelf, maar op iemand anders. Weg afleiden. Ja. Ik ben er ook schuldig. Als ik eenmaal die telefoonnummer heb met mijn Luko, dan kan ik soms 2 uur later denken, hey, wat doe ik? Ja. Dat ding is verslavend, dat weten we. Dus een van mijn missies is om Tories weer gewoon Tories te laten zijn. Dat was dodelijk vast, Dono Johan Tori. Ik praat steeds Surinaams mee. Ja, maar dat is goed. Dat is goed. Dat is Johan Tori, dat we lafu. Everyone was soft. Maar dit gebeurt dan ook in het theater. Ik word wel regelmatig gevraagd voor
in de verzorgingshuizen om dat te doen. En dan merk ik hoe die mensen het waarderen. Dat ze En van Condremang of van alles? ook te weinig van Condremans. Dus ik moet het hebben van de andere Condremans. die weten Condremans. Onze bleke vrienden. Ja, you know, de batak. Penyang, dat Anja sweet altijd toch. Nou, een nieuw spreekwoord bekomen. Maar wat ik daarmee wil zeggen is. Hey, kunnen we die ondertitelen? Die moeten even ondertitelen. Die is mooi. Ja, dat Anja sweet. Maar het is waar. Als je te eten hebt, is het altijd lekker. Want als je niet te eten hebt, dan joh. Toch? Angrok kiri. Ook al kroema. Dat is ook. Honger maakt rauwe bonen zoet, toch? Snap je? Dus met dat kwant roes aan. Maar terug de cultuur inbrengen, daar maak ik me hard voor. En in welke vorm weet ik nog niet. Ik ben 2 keer in het jaar in Suriname, dan werk ik bijvoorbeeld. Dus al pratend merk ik wat ik wil zeggen, maar min is nooit samen. Maar deze story gaat illustreren wat ik bedoel. Toch? Want ik heb technisch uitgelegd van het is belangrijk om stories te geven, kinderen, bla bla bla. Ik was dit jaar nog in Suriname. Ik had, volgens mij 2 of 3 keer was ik er. Wanneer ik in Suriname ben, wil ik er altijd zeker van zijn dat ik iets teruggeef. In de zin van mijn kennis, mijn kunde. En ik heb een paar matties daar, onder andere Ray Jongalok, Joshua Bendler. Ik noem een paar namen. Want er zijn er veel meer, maar ik noem een paar namen waar ik heel vaak mee werk. En Ray zegt, wanneer ik kom, Winston, wil je wat doen? En dit is zo powerful dat die man ik overdrijf niet, binnen een paar uur heeft die groep van 30, 40 trainers, professionals bij elkaar die ik dan mag inspireren. Met mijn kennis. Maar wat hij ook heeft, hij heeft een groot sociaal netwerk. Ook een groot zakelijk netwerk. Een groot cultureel netwerk. En een van de laatste keren dat ik er was, zei die Winston, Mioncha, die go naar Santo Boma, jeugdgevangenis. Dus als ik gevangenis hoor, dan ben ik een baby toch? Maar ik wist dat hij een bedoeling had, jeugdgevangenis. Dus ik kom daar, we rijden naartoe, de eerste keer dat ik daar ben. En Amantak, er is niet zoveel hier. Dus, geef ze iets. En de hele rit ben ik stil, want ik weet niet wat ik moet doen. Want ik weet niet wat die jongeren nodig hebben. Die jongeren hebben geen aparte ruimte. Dus ze zitten bij de volwassenen. 12 jaar, 13 jaar, 14 jaar. Die echt gestraft zijn. Die komt binnen, hè? Dus ik voel de spanning van, jongen, zitten die jongens op mijn verhaal te wachten. Dus ik word onzeker. En ik kom daar en Ray is bezig. Voorbereiden, hij introduceert me. Ik zeg niet te veel over wie ik, wat, weet je. Ja. Want dat gaat meer afstand creëren, toch? En ik sta op en ik begin heel langzaam verbinding te maken met ze. Er waren een stuk of 20, 25 van die jongens. En ik begin te voelen, oefeningen te geven, klapoefeningen, bewegen, snap je toch? Ja. Communicatie. Maar ik voel, ze waren onrustig. Maar het is logisch. I focus naar daar. En ik ben bezig en met Viri, ik zoek, ik weet het niet. Maar ik luister naar wat hun energie me geeft. En ineens, zonder ook meer, sap samo doen. Ineens, ting. Ja, dat is een story gieden, man. 100% in het Surinaams. En mijn Surinaams is goed. Maar Fujiwa en stories helemaal heb ik feitelijk misschien 1 of 2 keer gedaan in mijn 30 jaar carrière. Maar 100% Srana tonga mija aan story. Dus spelen maar bij de jugu meki baribi 20 minuten lang de man stil. Ik bedoel, Pascal stil dat mi met jato dat me praat. Vader maar stil zo. Samsa. Kadim ik badam. Gewoon mi no ma horas aan maar zij doet best stil zo. Je denkt man, atori, haru yo. Asal ik moet je nemen. Ja, met mij samen toch. Met dat samen. Dus. Atori moest je.
Katori, ze hadden die aandacht nodig. Die authentieke aandacht van, maar hij ziet ons. We hebben 2 uur daar gezeten. Wat kom maar. Maar ik ging de volgende dag weg. Ik heb de volgende keer dat ik ben gegaan, ik heb 20 van deze boeken meegenomen. Ik heb maar lezen. Met je droom te kiezen, ik wens one de man contra een droom. Of wens de man lezen, een boek lezen, dat man. Dat bedoel ik met. Ook voor haar kan zoveel impact hebben. En je weet nooit. Kijk nu wat het bij mij doet. Ja, ik voel je. Dus dat nou wat ik aan mij doe. En, jammer. Het is zo belangrijk voor cultuur. Voor nolla samen. Kom, laat me mezelf herpakken, want je kan neem je tijd hoor. Ik kan niet de hele tijd zo emotioneel zijn, maar dat nou wat dit aan mij doen. Dat maakt jou. Dat maakt mij. Ja. Soms maakt me. Drum je liever of vertel liever stories of ben je liever presentator? Ik zeg, luister, ik ben eclectisch. Al die puzzelstukjes maken mij tot minstens. Als ik alleen dat ene zou doen, dan vier je een beetje niet compleet. Laat mij al die dingen doen, want ik leer nog steeds. Van al die elementen leer ik hoe belangrijk het is om Ik kan je wel een woord geven. Een connector. Ik zie in al die ingrediënten zie ik de rode draad, de connectie. Ik ken deze man al lang hè. En ik zie Winston vandaag ook voor het eerst zo. Maar ik voel precies waar hij zit. En ik denk dat dit is wat je moet doen. Ik denk dat met al de talenten die je hebt, jij moet een theatershow gaan maken. Wincy, Jason Jandino, ik weet niet. Maar zet een stukje muziek erin, zet een stukje arrange erin. Je hebt een theatershow nodig. Het is tijd. Maak die show. En niet voor de fame, maar precies om wat ik net heb gezien. Dus zorg ervoor dat er een sessie in die theatervoorstelling zit, waar je een soort van kampvuur creëert. En dan weet je wel, dan deel je met ons het verhaal wat op dat moment naar boven komt. De aandacht die je geeft met het verhaal. Ik denk, Winston, het mag gezien worden. Het talent mag een groter podium krijgen. En ik denk dat het voor jou het moment is om een producent te benaderen, of meerdere misschien. Er zal er eentje tussen zitten die je een kans gaat geven, die met jou de try-out aangaat. Maar doe het alsjeblieft. Ik vind dat dit is een ingegeven iets. Maar ik voel dat ik dit aan jou moet zeggen. Dus desnoods als jullie kijken en jullie horen mij dit zeggen, plaats een notificatie of iets dergelijks dat je zegt van als die show er is, dan zouden wij gaan, wat dan ook. Maar ik hoop van harte dat je hier iets mee doet. Laat het bezinken. Maar volgens mij is dit wel iets wat voor jou op het lijf geschreven is om te gaan doen. Ik heb dit vaker gehoord, voor de duidelijkheid. Hè. Ik weet dat het podium mij welgevallig is. Ik weet dat ik kan vertellen, ik weet dat ik kan entertainen. Ja. En wat ik al zei, het is een onderdeel van het geheel. En even een bruggetje maken naar wat dan de impact nog meer is. Ik train mensen die hun verhaal willen vertellen. Ja. Die dus een verhaal hebben waar ze een gevoel bij hebben van ja, ik wil het vertellen maar niet durf. En omdat ik door al die fasen van afwijzing van mezelf ben gegaan en dan ook weer accepteren van mezelf, weet ik, oh jij zit nu hier. Oh, ik heb een techniek voor je om daar doorheen te komen. En ik heb mooie voorbeelden, maar als je het goed vindt, ga ik je, dat mensen echt een beetje het totaalbeeld zien. Ik werkte heel veel in Cambodja. Dus dan komt dat internationale idee van, als je het kan, dan maakt het niet meer uit waar je bent. Als het goed is, is het goed, punt. En ik word uitgenodigd om naar Cambodja te gaan om daar te werken met succesvolle zakenvrouwen. Women's International Group. Pascal, ik zit in Nederland. Ik denk, wat? Cambodja? Ik ben nog nooit in Zuidoost-Azië geweest. Maar iets zegt, doe het. Ik ben gegaan. Het was absoluut succesvol. Ik heb gedaan wat ik deed.
5, 6, 7 jaar lang, 2, 3 keer per jaar vloog ik naar Cambodja toe. Ja. En dan komt er een moment dat een van die vrouwen zegt, ik wil dat je met mijn man werkt. Ik zeg, wat? Ik kan je niet vertellen wie hij is, maar ik wil dat je met hem, zegt zij. Ik zeg, oké. Dus ik kom, ik met trolley, ik ga naar met mijn koffertje trolley, ik rij met een tuk-tuk naar zijn huis. Zo'n biggie soort villa, zwembad, de boel. Ik denk, ik heb Doro, ja. Maar opa Doro, hij is 1,95. Ik ben krap 1,70. Look at man. Maar are you Winston? Ik denk, yes. Maar come in. Maar ik so, what you gonna do for me? Nog steeds Cambodjaan, toch? Cambodja toch? Okay. Maar hij is Amerikaan. Oh, oké. Ik zeg, je vrouw heeft me gevraagd om te komen. Ja, maar wat ga je voor me doen? Ik weet het niet. Wat heb je nodig? Het is de kunst van het luisteren. En de kunst van het niet weten, want ik weet niet veel. Mijn tante zegt altijd, wees je in sabi. You know, naar de spirit vis sabi. Dat weet hij. Ik zeg, wat heb je van me nodig? Hij gaf me een voorbeeld. Hij zei, ik heb communicatie van jou nodig. Hoe kan ik met situaties hier in Cambodja omgaan met de Fransen? Ik was een kolonel uit het Amerikaanse leger, dat wist ik dus niet. West Point gestudeerd, dus je rekent aan sabi. Dan zit ik daar, Samo leren man. Daar heb ik niet maar 1 techniek geleerd. 3 dagen later kom ik zijn vrouw tegen. Zijn vrouw zegt, what have you done to my husband? Ik zeg, wat is er gebeurd? We don't argue anymore. We hebben geen ruzie meer. Oké. Ik zeg, dus ik heb hem een techniek geleerd waarmee hij met iedereen in een vredevolle, rustvolle manier... Connectvolle. Agreement frames. Ja. Die man heeft een testimonium voor mij geschreven. Hij zegt, in de 30 jaar dat ik dit vak uitvoer, heb ik veel trainingen gehad. Maar van deze training, die ik van deze meneer Winston Schalsberg heb gekregen, heb ik zoveel overgehouden. Inmiddels is die man een major general. Nou, dan zeg ik niet dat het door mij komt. Laten we dat even duidelijk zijn. Maar die techniek heeft geholpen om hem inzage te geven in hoe kan je in plaats van dansen met mensen, of vechten met mensen, dus dan kan je leren dansen met mensen. En dan ga ik een zaadje planten. Ik heb Matties hier in Rotterdam, Henk Aron. Hij belt me op en zegt, Winston, ik heb je nodig. En we hebben hetzelfde verhaal gedaan op een mooi podium ook. Meer zeg ik er niet over. En daarmee wil ik weer illustreren dat als je gelooft of als je weet dat iets goed is, dan maakt het niet uit of het in Suriname gebeurt, of in Italië gebeurt, in Nederland of België of Turkije. Kwaliteit is kwaliteit. Dus naast mijn drummen, Torimang, blijkbaar schrijver ook nog eens, met mijn dyslexie, ben ik een exceptionele trainer. Dus wat je eigenlijk zegt is, je hebt geen theater nodig, de wereld is mijn theater. De wereld is mijn theater en ik hou van het podium. Serieus, ik put me vis 100 man en ik zit op wolken. Absoluut. En Martin Schimek heet het. Ja. Schimek adverteer was ik een keer op tv. Ja, maar je hebt een televisieprogramma nodig. Je bent zo goed, je bent goed. Weet je? Blijkbaar mocht het nog niet gebeuren. En misschien gebeurt het misschien nog niet. Je volgt je winties gewoon. Ik moet ze volgen. Ik durf niet te volgen. Als je niet volgt, dan merk je ook meteen de stagnatie waarschijnlijk. 100.000%. Ja, maar dat geloof ik ook wel, ja. Ik ben er ook onlangs achter gekomen. Ja, nou oké, maar goed, weet je, ik kreeg de ingeving. Ja, dankjewel. Ik heb hem gedeeld. Jij moet zelf kijken wat je ermee wil. Maar het zal gebeuren wanneer de tijd daar is, ja. En ik denk dat de tijd snel komt. Dat zou me niet verbazen. Maar als het je zo ontroert, weet je, dan vind ik inderdaad wel van ik zeg het niet alleen maar vanuit het idee dat ik denk dat het aan kan slaan. Ik zeg het ook vooral omdat ik denk dat de wereld het nu heel erg nodig heeft. In ieder geval de verbinding weer. Dus als je andere manieren hebt, ook goed, want de verbinding komt dan even goed tot stand. 100. Dus, maar ik waardeer dat je dit voelt. En dat je het uit, want daar gaat het om. Als je met mensen communiceert en mensen luisteren, zoals ik naar jou luister je naar mij, dan ontstaat er iets. Er is een synergie van energie en dan is er een energetische verbinding. Vibratie is goed,
ja, dan is het gunfactor is mega. Ja, precies. Ja. Maar ja, dat wist je natuurlijk exact. Ik zat nog even te kijken, je hebt nog een tweede boek. Ja, dat is... dus als je bijvoorbeeld... Als je dus de techniek hebt geleerd en je bent... je weet wat je mag zeggen, je durft het te zeggen, dan is dit boek 50 tips voor wervend spreken. Dan wil je ook business. Het is leuk om te kunnen praten, maar het is ook leuk om daar geld mee te verdienen. En ik heb dus hier 50 tips beschreven die helpen om toch succesvoller te worden. Dat je weet dat je naar een zaal toe moet, dat je weet dat je belt, dat je dingen regelt. Ja. Het zijn gewoon... Het zijn geen basistechnieken, want ik heb mensen gehad die dit boek hebben gekocht, die belden me op en zeggen: ik volg die stappen van je en die werken gewoon. En waarom kon ik dit dan schrijven? Omdat bijvoorbeeld mijn Pokémon zijn was... Jongen, dus ik probeer nu te bedenken dat je schrijft zo'n boek en dan put je uit je ervaring natuurlijk. Maar het zijn life stories eigenlijk. Hè? Mm-hmm. En alles wat je doet, je moet op tijd komen, je moet zorgen dat je voorbereid bent. Dat zijn gewoon basic dingen, maar weet je hoe vaak het misgaat? Dat mensen gewoon iets te laat komen. Yeah. Dat is iets... En ik was daar ook schuldig aan, laat me even duidelijk zijn. Hè? Mm-hmm. Maar toen ik eenmaal door had hoe belangrijk het is om op tijd te komen... en wat dat doet met het respect wat je toont aan een ander... Ja... Mm. Jongen, dan wil ik die smile op iemands gezicht dan weer doorop. Dan denk ik, hey, doorop. Zie je, maar dan, dit is een herkadering toch? Van, ja, toch? Weet je wat? Want, kijk, als ik, en misschien helpt dat één iemand. Als deze mindset shift die ik heb moeten maken om, en ik moet daar helaas zo weg, maar eigenlijk zou ik nog een uur met je willen praten. Want dit zijn levenslessen. Dan kom je toch een keer terug. Dit zijn levenslessen. Laat me deze geven. Oké, hij komt nog een keer terug mensen om deze een half uurtje nog met ons door te nemen. Ja, want weet je waarom het belangrijk is? We vergeten hoe we moeten functioneren in aanpassingen moeten maken. Mm-hmm. Ik deed die 350 voorstellingen per jaar. Dus je moet je voorstellen, Minawang, Anansi, Torimang. Ik deed niets anders. Dus het hele jaar vertel ik alleen maar Anansi Toris. Mm-hmm. Dus ik heb 350 keer de kans om te laat te komen. En elke keer dat ik te laat kom, Pascal, is het een ramp voor de mensen waar ik kom. Snap je? Mm-hmm. Al kom ik maar 1 keer in die 350 keer te laat, is het een ramp voor die mensen. Dus ik moest georganiseerd zijn. En ik ben creatief, dus creatief ook met tijd. Ik red het wel. Mm. Maar dan zit het verkeerd tegen. En wat de mindset van mij was, toen, ik durfde niet te bellen om te zeggen dat ik te laat kwam. Mm. Ik schaamde me. Dus de pijn om te zeggen dat ik te laat kwam was erger dan te laat komen. Omdat de schaamte? De schaamte was groter dan de confrontatie. Dus ik was... Oh ja, okay. Van, joh. Toen ik die knop omdraaide was het... Bel de man, tegen de man, ik ben onderweg. Het kan zijn dat ik 5 minuten later ben. Pas het even aan, het programma. Dat was de oplossing. Mm-hmm. Maar dat was zo ver van mijn bed, dat was zo confronterend dat ik het niet durfde. Tot ik het een keer deed. Dus ik reset en ik belde. Ik zei, goeiedag Winston Scholsberg. Ik ben onderweg naar u toe voor de voorstelling. Want zakelijk toch, Hollands sneeuw. ik ben onderweg voor de voorstelling. Het kan zijn door het verkeer. Maar welgemeende excuses voor het ongerief. Ja, kunt u alvast wat aanpassingen doen. Want het kan zijn dat ik 5 minuten... Oh, wat fijn dat u belt, meneer Scholsberg. Mm. Die mensen waren blij. Met Aksane, man, breed, jongen. Dus dat de hele schaamte gewoon ineens keer weg. Hey. Hoi. Next time. Mevrouw, het kan zijn dat ik een minuut te laat ben. Want ik was blij dat zij blij waren. En wat er dus gebeurde, je creëert een anticipatie, een verwachting. Ja. En dan was ik op tijd. Oh, wie heeft het gered? Dus ik was bezig met die shift, de mindset shift, die ik al door te gaan bellen creëerde. Ja, dat is mooi. Man. Ik hoop dat het aankomt. Maar het is zo, moet je je voorstellen dat je dus mensen blij maakt
Door te zeggen dat je mogelijk te laat komt, dat zij aanpassingen kunnen maken. Je doet ze een groot plezier. En je toont dat je respect hebt voor hun tijd. We hebben allemaal evenveel tijd, maar we hebben niet dezelfde prioriteit. Nee, toch? Dus als ik respect toon voor jouw tijd, ben je sowieso blij met mij. Ja, precies. Want je voelt je gezien. Toon je geen respect voor mij, dan ben je nog zo goed in wat je doet. Maar Ik hou liever de boter. Er is wel een reserve. En ook hier zie ik weer een connectie terug. Ja man, lieve mensen, Winston Scholsberg, ik heb niks te veel gezegd, toch? Hij komt snel weer terug bij ons, dan gaan we het over zijn tweede boek hier hebben. En ik wil je alleen bedanken voor je openheid, je kwetsbaarheid, voor weer een stukje vernieuwing wat ik van je heb mogen zien en mogen proeven. En ik vond het heel fijn weer dat je te gast was en dat ik weer van je verhalen mocht genieten. Dus laten we snel afspreken voor het vervolg. Dank je. En dan kan jij snel naar je andere afspraak. Lieve mensen, Tori en Taki. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, ting quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Xylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen
en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation.